Het is weer etenstijd. Even zien voor de erin zit. En dan zet ik het eerst nog even opwarmen in de magnetron. Ja, ik zet het kleermaatje van Calimero. Calimero is een dwerglampje wat snel bij ons geboren is. En ja, die kent het bij het jaar van haar eigen mem. Dus die laat je lekker bij de kruik en die heeft een stiefmem gekregen. Dat is dus Hoen Dribbel. Ja, die wie wel heel erg charmeert van het lampje. En die slikt hem lekker en die houdt hem lekker warm 's nachts. Ja, het is, ik heb het natuurlijk wel eens vaker. Die hebben heel protte lampjes, maar Calimero is een hele lichte versie van het lampje. En ja, dat maakt het gewoon heel schattig. Dus dat je, ja, daar heb je echt iets bij van en met je oppassen. En ja. Nou, hij heeft alweer 15 milliliter hand. Dat is van Calimero al een heel soort. Dus het gaat hartstikke goed. Hij drinkt elke dag een beetje meer. Hij kan sinds juist steen. Calimero is nog wel eens een beetje een plaaspop. Als we hem drinken, ja, dan werd hij eigenlijk een soort pissie. Dus dat hij van Joert speciaal even op tafel. Zachtjes in de nou, Stip, dat is Dribbel Hamem, die komt er ook alleen bij zijn. Die past al goed op Calimero. Nou, Calimero zal even bij zijn echte mem op visite. En bij zijn twee grote broertjes. Dit is hem. Ik zal even naar een broerke daar rennen, dan kan je het verschil van formaten misschien even zien. Calimero met, is nog een paar eerflap min, hè? Maar we hebben via het Kalsbeek uit de Duizem er even bij gaan. En ja, het past eigenlijk net, dus daar wachten we nog even mooi. Yes, I think to myself, what a wonderful